Volharden, padden. Ik heb zo'n dorst. Ik wil water. Nee, Harmen, niet doen. Water. Niet doen, Harmen. Je gaat hartstikke dood van dat zeewater. We sterven van uitdroging terwijl je omgeven bent door water. Dat kan doordat het uitscheiden van zout meer water kost dan dat je binnenkrijgt. Dit is 16.5 Biocast. We gaan kijken naar de nieren. Hier heb je je uitscheidingsstelsel met de aorta, de nierslagader, de nier natuurlijk, de nierader, de urineleider en de urineblaas. En tenslotte nog de onderste holle ader. We gaan de nier beter bekijken. De buitenkant, dat heet het nierschors. En de binnenkant is het niermerg. Dit is weer de nierslagader. Het blauwe de nierader. Het nierbekken is het gedeelte waar de urine in wordt opgevangen. En je ziet ook weer de urineleider lopen. We gaan kijken naar de functionele eenheid van een nier. Het nefron. Weer een nierslagadertje. Een kleintje, kleiner dan daarnet. Het kapsel van Bouwman, een soort filter. Het eerste deel van het nierkanaaltje. De nierader, een nieradertje. En hier is de lus van Henle. En daaromheen zit een netwerk van haarvaten. Waar die voor zijn, gaan we dadelijk naar kijken. Het laatste deel van het nierkanaaltje zie je hier. En tenslotte de verzamelbuis voor de urine. We gaan het kapsel van Bouwman beter bekijken. Hier zie je een doorsnede met daarin de glomerulus, de bloedvaatjes die daar doorlopen. En de afvoer, het nierkanaaltje. Bloed wat via het slagadertje aankomt, gaat de glomerulus in. En daar wordt het gefiltreerd. Je ziet het bloed elke keer verschijnen in een nieuw haarvaatje. Daar ontstaat voorurine. Daar zitten heel veel dingen in. Zouten, glucose, aminozuren, vitamine en stikstofafval. En een hoop van die dingen heeft je lichaam nog weer nodig. Het bloed stroomt verder door de glomerulus. En komt tenslotte in een nieradertje terecht. In dat bloed zitten bloedcellen en grote eiwitten. We kijken wat er gebeurt met de voorurine. Die wordt opgevangen en die gaat via het nierkanaaltje verder. Daar zijn de nieren. Die gaan we wat beter bekijken. De functionele eenheid van een nier is een nefron. Als we hem uitvouwen, zien we daar links het kapsel van Bouwman met daarin de glomerulus. De bloedvaatjes die daarin lopen en die filtreren het bloed. Na het kapsel van Bouwman kom je aan bij het eerste deel van het nierkanaaltje. Daar worden stoffen uit het nierkanaal gehaald die nog nodig zijn en er worden stoffen aan afgegeven. De stoffen die hier geresorbeerd worden zijn glucose, aminozuren, vitamine, water, natrium, chloride, waterstofcarbonaat en calcium. Eromheen zit een net van bloedvaatjes, zodat de stoffen weer opgenomen kunnen worden in het bloed. Het volgende gedeelte is de lus van Henle. In het dalende gedeelte van de lus van Henle wordt water geresorbeerd, zodat je niet te veel water kwijtraakt in je urine. Dat gebeurt door een concentratiegradiënt in de nier, waar het niermerg een veel hogere osmolariteit heeft dan het merg.
water in het dalend gedeelte en natriumchloride in het stijgend gedeelte wordt geresorbeerd. Ook rond de lus van Henle lopen bloedvaatjes, zodat de stoffen die geresorbeerd worden direct in het bloed kunnen komen en afgevoerd worden. Dan komen we bij het laatste gedeelte van het nierkanaaltje. Daarin worden stoffen afgegeven aan de urine, ammonia, waterstof, urinezuur. En er worden stoffen geresorbeerd. In de verzamelbuis kunnen onder invloed van antidiuretisch hormoon nog water worden geresorbeerd. Je plast dus minder water uit onder invloed van ADH. We bekijken nog een keertje schematisch wat er precies gebeurt. Uit de voorurine wordt glucose, aminozuren, hormonen, water, kaliumionen en waterstofcarbonaat gehaald. Maar er worden ook stoffen afgegeven aan de voorurine. Dat zijn waterstofionen en ammonia. In de dalende buis wordt water geresorbeerd. En in de stijgende buis volgt natriumchloride het water. In het laatste deel wordt ook natriumchloride geresorbeerd, ook nog weer water en waterstofcarbonaat. In de verzamelbuis wordt nog natriumchloride geresorbeerd en onder invloed van ADH wordt er ook nog al dan niet extra water uit de urine gehaald. Dit was de 16.5 Biocast. Veel succes met studeren. Tot de volgende keer.